Tori leki, tori taki. Na lek fawe taki. San leki, data de kibi tolimo. Da leki kaba. Da wiki aso de bakanga yu programa. Tori leki, tori taki. Weli na programa tide. Wala evapsa tap de minister de kengi baka. Nanga den fima piking sang abi bedrijf zo wat taki me kalau begrijp zou wat taki de ondernemer. Oké. We taki no de kengi minister baka. Bikana amodo tans na ondo ati maya so de san ya e passa altijd de kengi ome minister. E denki taki de kengi minister baka de chawa regel kom minister baka een aantal jaren tegen de minister te komoto je kisi een bepaalde money do nanga a nyuma di kom e kisi baka maar if we taga konde na money dat zij de meke we do de san ya wel John do goyo a firma picking de be de minister ai ni na regeria de pochado de skoifempu meneer Farekayen Ali Faberfo Arakerea Wani de mo lobby Miranda ya de pochado tu ma somsi etaki de pochamado manado de pochen de pochamata pesi fu a fiese vida que adete e kishemoni mawata ministro kombaka dus we lukure sandat en de sandat yorko in sosuna del fakonde wanda vie etayo taki ina money no de mada faye kengi sama soda mo money me paisama e gwenamo dus na wan bunfu feli sane tori elle ki komitiu ono de zeker of zuiver maar tori wel e waka komitiu gang taki Papa Finansen de vous MPS na MPS hoe we saben wat abe de minister en die MPS ting voor defensie en daarna in de Portigona Just Paul Papa Finansen kijk na skorosma na konkoni bigiman ja maar uno safatori seti taki voor MPS adeno minister di parse partij wanneer de manade zit aan regering. Uno safa pistor dat waka, maar oké. We jaren walonen, maar we liefden dat die even, we paar keer den potia, want dan we lolo fuyemo de leki mitu, maar usikia tana sa ifu kai de tataning. Ja, want dan we denken, voorzitter van Nationale Assemblée. Je was kins mafie sefi ogo minister ja nanga puntjes hole na pe ja maar hij lukuta kanon hij je was zo'n cijfer sani ji argere dat minister kengi so bijna de minister kengi epoti e barai ba konde uno de tapu en boom fin otaka konde a stampo para deze se passa amelaki loko bon sete o sefi verkise e kombaka no popokanda yo bigin baka dus safa we sete o sefi fugumita verkise en potuan stampo regering kan yo wanya regering ya baka oho dan pochen baka mai vustaka no doen woko bon uluku chakaba we fita ki akonde kuishu we duengi we fuka en akonde dan potuan ta regering dat idee sabien gevallen en boom oké ulomsa abratoria uno go di pieni bikasa ni leki como ma go di pieni ma o potu wel totalmente futaki abra fiman bedrijf de ondernemer dat we taki u abi uit Amerika dat u abi
wan bedrijf ik va konde tanga ya wan lo san sai no kafine ya konde ya ik ka finde de online da bedrijf dat ide ay nyaaw sufu pu pangi per rotonde ja pulo panche da gambi jo sudi yeside unit 2 na pede mayaso potisma ni sana ya fi guape iluku asandi wani forale fi sabasani mai vi no sabe tu kan guaden da de lukendi de soya pasi we luku asani de tegio meikos ye pai bena afsimbarate adoayo adoi kisi sani dus ikan do ikan bai sani aini Amerika wanneer bedrijf doen sevi mama van bedrijf sevi firelobby.com dan na ne van bedrijf firelobby.com kogo lu kuan san fu firelobby man fire boko elesa man Boy man, I want to send him a suku voor bestel na netja evens nele. Sabi een online bedrijf no. man ya yefa online bedrijf kai fire lobby no man Oh, ai fire lobby le tu anta ke fi wani bestel santa puna internet kai ko wisi pe Amerika hi Europa de ma tapuna Willem Kramplein letina pupangi unit 1 na 2 na ondo yo po na fu ITU changa for you bakadina. If you want me contact met mij, je belt op nummer 71 51 732. Na vele, alles aan weet ik, changa SRDC, weet ik dus check van je lobby, shopping, tapu na internet of je loopt naar de man na Willem Kramplein na Pupangi. Me check you van je lobby na lobby. Ook in mij het gevoel gaf van vreugde en rust, maar liefde voor mij. ja firelobbyShopping.com i egi firman pikimba delivery dus ik kan buy sani pay wani we see one buy in America you want buy in Europa you want buy in China you want buy in Afrika you want buy we see pay Duitsland kai go we pay Fransman Anatobi je doe bestelling na Firelobby Shopping a email adres vind na www.firelobbyShopping.com samtaki www.firelobbyShopping.com dus dat je doet tori na beda je setting je doet bestelling je setting je pay let in account over de account over dat permet dat je rotonde pour le panche de a gambi yo so de side unit 2 ai ni a de fai si do ye de go ye luku yo cheka yo leche firelobby.com dai go dai takisa iwani ana to bi wisha gambi gi lai iwani de man e chayanga sipi koncha sana ya dio evo an piki sana na gambi gi sani de mai chayen na nga plane cosnel wisi na wifi wani flekte ala de sorsande if na susu if na kosi ana tobi ye doen na firelobbyShopping.com www.firelobbyShopping.com Daitori City dus na wan fala mo in de ten kokomo awi na nga shoppen ya wan na PCP kan buy sani makkelijk pe ay kon doa you eke fa bedina winki dus daarom ik we pikio je begrijpt fa ala de sai ja so do dat ino go lasite go na pe go du informatie mooi chakaba ik kan loku a telefoonnummer ook toe say you kan bel en dat je look op chisanimo abra Firelobby Shopping ja dat nee gevaarlijk boom firman bedrijf is firma jij naar buitenland en deze koe voor meka libi legt het je ook toe en niet sana meka gebruik vind meka tang meka destapo en ik kan kon associëren toe kotaki ik ko in de waar voor godo bestellen ja if ik kon associëren dat we zo ja passie fai mu waka fai mu go ralisma di modo ngade de mooi we for di de no mooi flat ja ala de sande mooi nanga ala de sot sani sai sabik bay como ta buitenland ko en ja konde ja dus ik kan doen ik kan isevi kan ko internet isha sani da ye guade da de se kanji of ye go iteile sai wani da de sape fu go lukenji da de ese kanji
Gia prijs, je pay money, je kissing. Met tegi gevaarlijk boensani, alai sandiwani, je kan buy online. Hesi gauw, ay do ayo. Mooi tori. Ja, nou de firma bedrijf jube want aki piki so abrai, want dat tori leki michu dan we leke michu baka fu pochu tap talmenti. Da we go luku nou aba want ta firma ondernemer fu wi akoni sandia firma ko go luku taki walosani wabi ina busi de jide walone maar de sani boom gevaarlijk. Meke go luku en arki sade abijo en sade firma yaso abi chakaba jiwi. Well, welcome Biggie Basi. Ja. Ik ga gelijk in een gides. Ja, mina somesa masa meke lebi pai, maar mina meneer Awana. En idee ati denya tori leki. Oké, mooi tori. Mevrouw, me bariwa mooi chichodi. Schrijf bij alas mawansitodi, mina mevrouw Cindy Naomi. Oké, mevrouw Cindy Naomi en meneer Reinier Awana. Oké, we de ati de anga de tusma yaso. We zien ook wel op productie de yaso of me luko vaginale reiniging. Ja, me luko yaso sana disi. Ook toe vaginale reiniging. Disi. Sana disi. Podosi sofu. Apodosi sopu te apodosi na funya uwa. Si apodosi e do monsa nyete. Muito rendi na Como sofu. como sopu koluko. Nee, dit is na kwasibita. Se, dit is voor kwasibita. En dat hem luko dit is zo igea como ai. Dus dit is na como bita meshiaso sana disi. Amana harfe. Amana harfet. Si a jo mas ma jabi de moyo wi. Kom pote so ye. Ja, disi na krapa harfet tonka. Daar heb je jomo uitleg voor dit. Krapa lichaamswerk. Oké, dit is krapa lichaamswerk, dus dit is veel op jij siki. Dit is anoto funya. Nee, na tonka notos even. Oh, dit is tonka noto. Ja. Mire, katonka mi loben tot noto. En dit is na Tonka harolie. haarolie. Ja. En dit is na Zelfde harolie. oké. En aning fu alades of alades aan ja so kaya ondo aning fu namibita. Temi arki namibita san namibita wantaki. Eigenlijk masa Mario, if min begin so, en ni alles aan sagadu meke. Nou maar even Mario, Papa Kojang. Papa Kojang. Ja. Oké, Papa Kojang. En ni alles aan sagadu meke ka kitide. Ook to en ni yo ekelibi sa masa si do sape. Vooral yo fabosi konde ka kitide ni yo ook to. Ala de blad anga de oli di gadu meke ka kitide ni. En vandaar aning namibita want gadu taki ne na wan kodo sama di de. Ah de tu namide da wan di de. Ne na ne namibita. Ika ne giwa kennis, ne giwa ka kiti asabi akoni afi alobi fu meke de producte ya so fu ye pisama. Po kasi ka shasiking anga de ede taki de kade wan busu onto sama wan piki fu gadu. Oké, itaki busconesma. Ja. Busconesma hoe kan gebruiken in productie die Nee, ak degi ala sama, ala nasi. Want tjanga no wes, ne ook toe buitenland. België, Nederland. We exporteren gewoon piki zo. Te desje via Facebook, dan van sama bastel, dat ik is een kartonnetje. PTID. Dus au men nasi die gebruiken, en speciaal die buscondes mama. Me bedoel van taki, a kennis die gadu giwe ke buscondes mama bijna, ageka, wij kwam afesi. Maar we staki wa bien, maar zou moet doen kwam afesi. Dus dat is nou een pisi denki woko enkele gide binnenland bewoners usana. Fuya. Want we staki lobby alla sanijay ni uma toko wa kwam afesi. Dus wan kwisi ja wan pesi. Maar gadu poti ook te lobby anyway. Oké, maar ik wist dat u met moeite wel voelt. Waar je gewoon zit. Ja. Oké, mevrouw Naomi. Naomi dan? Jawel. Oké, dan ben je laat je weer. Onthoudersvermogen. Ja, zijn jou kon een idee voor maken de zandja? So, ang idee eigenlijk na meneer Awana ko na nga idee. En mi wan liba president ni meneer Awana wat eigenlijk mina homi go ondersteunen later ina asan di abrei.
Dus in een woko zit Ja, in een woko ik ondersteuning. Ja, als partner. Oké, als partner. Oké, dan ben ik baka. Maar ik awana dai namibita faidu kon tap aan idee en kies akoni dati ibiki do awoko dis. Mooi zo. Papa Kojam, ik weet het hier. Zuiver. Eigenlijk, ik heb jullie dus aan de mwangi wan pingi ook toe. Wansan nee begin zomaar. Imo lobby im sabi se fosi, je begin wansani. Maar im acsigado ook toe. Vakam begeleiden je systeem. Familie bij de schoolleider naar Pikinslee, boven Suriname. Na de school piki bij Bikas, Kasha dede. De bekayen dagusiki, chawik, sande kisi dai, auye kai, ai pipi na de bekayen dagusiki. Midis sende nanda, be abi wel tablet, maar jabe wani gide piki nenge tablet. Jeke gansa mai kan dinge wel maar piki nenge, abe moeilijk en de be twijfel voor gida desi. Dat de be gide miko na sol crème, waardoor abe kabaye episo. Waardoor mi meisjes even be kokisha adagusiki. Me kayen dagusiki akaskasi. En ook ben abif ko situa foto want alleen bakaye siaso be so bigi alleen efu technicus kan de dadelijk kan kasoi familie meisje jogi bede. Hoe ko situa foto en ook de foto ja so midi sending. Ja be ma yepi want de fenta ku be kolati wan you. Pe mi abif ko situ na malen rozenblad. En nyam yoku jogo de ofene yepi. Want dem bigi kunal ne bakaye si konsaka. Anga de des jay ko berek ma wel abe petah gu pikiso. Après be petah gu na mi bigi den kita ki gado. If na mija woko ay tanga gi fu paiso. Lanti na idu an fasi fu ye penga sania. Gado mi abi kennis wel fu blad. Pikiso blad, maar fok meke on to an vaste forum fu kan desi de pikinanda ook. Want de ook toe de kasi maar fajo kwa foto fu kopaya gandi money en dergelijke en Pai boto, pai alles aan je maar dim go terug miam yoku gewoon mevrouw kwam mevrouw Mali duku no de cha kayen nya ko aksim takef me wani meke so leli meke so ben kina gadura ke an ati ko cham ya ustaki manera wan leli meke so punom takiya isa meke so patakiya ngata sai meke alak me taki okay ne ngole leli meke din ko so bakam to engi gadu bakata gadu sa meke asopu ka ma fu meke to wan desi sopu pam desi den piki ook tu baka wan tu wiki so ne maner asonu yo se ko am yaw su takef me wani bay kwasi bita en taki gadu aso yewo ko esenes ma gon pasi ga tangi fi ne mbaya kwasi bita so mbigin proper ma asoku abe wo ko direct ma abe sume abe wi babal da mo ko di abe sume shuti en narmate yewo ko dan je verfijning teken vader en ono msaka im se fica met mekem to one prof en het systeem dus ja zeker dat nee na so ko biganga de producten ja so bakara tira mi kwa foto na women business mevrouw Oliveira dan abakalay mi wanya systeem so abakalay mo na den be ko gi training atapsi anda ja dus na so begin en na neng na mi le tek van beleki na gado sin so ma pas dus now a walk of God ja nou ik go taki down it go more DPA en ja walk one down it tak no over asopu mevrouw Duku kwayo aleri me kasopu meneer Asono kom aseli kwasi bitaji ik go mo fa we na woko maar me daki more product de no dus ik go for DPA ni go luko with that's this aan ifade woko en dat die doe wel ja eigenlijk effect ding effect ding maar mi ook vanaf die begin 2009 wat ik 99% voor de sama die gebruik den producten voor ja na zo positieve reacties de bel bedankt zefi dan bij de op punt voor de zelfmoord pleeg zelfmoord ja omdat vanaf 14e abe de kaal teken ono abi kan abi 43 nono ja jab mitanga anami bita harfet wan pikis no abe fenja ko moto chapareis kwa sana ko bayo package dago bakabe no wamu na we go nede ma alay de be kal ta mo taki abi AIDS dan abi kanker dan disidati te dat soort van nami bita harfet disi welke krapa harfet to na la we go baka de sama ulukwe boom ja en joso jo forteru
PDD voorbij. Jullie nog best sabete. If je te kooi pen aan een papel is kiefje voor. Die hebben van hoe go bij of kan die hebben van hoe die aba probleem. Dus lukembu. Krapa, haarvet, plus tonka. Zie? Dus met zo'n alleen dat we Libië no alibi no peta sama. Het teken belangrijk zijn dat ik me grapange voor me vals one. Daar we serie lukembu en arki PD serie bu. Nabij zo maar straat. Ja. Oh, dit story van mij. Ja, nou wat je Nou, ik kan jago. oké. Apa yang pembuang aku yang PD dia bij. Ja, kouta ka pedire. Dus kouta ki was man uno abi probleem voor de. Maar if we kan begin of mevrouw. Ja. Jo o begin taki bij voor messi afakinale reinigen 5 woko. Ja. Afakinale reina gens bladeren. Disi ikan ik vade na pakiga. We hebben in soorten, we hebben te sakje vorm na gewone bladeren. Ako een blad ikan teken de layan goe 1 liter tot 1 liter water itreken. De umas masabi ongeveer van een gebruiking. Dat de den lengen aan de 4 taki a de novo tap de kan teken. Dat is doen en tapu. Tijdens if na bevalling. Dus waar is dan een tapu? In ja apchi uitleg over. Ja, dus je waren tap 1 liter water. Dat je natuurlijk weer abu upotje. Doko da kika pocha ino akete. Ja, ino akete Da of wa me nya akete. je waren in aketeri. Zo, ja. Dat je schenken over, gooi in die potje. Zij je kan verdragen nadat je het teki. Dus als je het waarom te zij verdraagt, nadat je dat je is doen. Ja, dus dat na de blad zowel ate sakje toe, ate sakje wang. Na Die zijn wel takelen. dit na seref wang maar dit mara. Ai que tem go trek te na so je kan gebruiken te sakje wa je poteke want te sakje je trek je ook tot op 1 liter water. Maar dit je kan gebruiken wel meerdere malen. Dus teus Nee, maar ook al oké. Maar die zei ei op het. ja, op. Ja, want je zou je dus gewoon van ja, ik dit verstaan kon. Zou je dus ja. Die zie je bedoel dat die zakje. Ja, dit is nou een te sakje model. Oh, dan so je sakai boy nya. Ile sakai nya, akete. Akete fasma. Ja. Maar ala diam sakawan. Nee, am saka wanomo dan te you gebruiken meestal la dise hola que te ibo trek te want is apte kancha te wata te ke later kan potu wata bakai treken baka dus so precies que te sakje dise boko kan die out aan 3 dagen of kan die zelfs 4 dagen maar je schenken over weet niet ipotje dan laat je dit gewoon staan te wan waran bakai kan te water maar amus de 1 liter water. Dus hij je piso voor dat kind boy bus busi voor zo assim. Nee. Hij je piso dan vooral de vrouw die bevallen of maar bilas voor buikpijn en zo dan je kan doen tapi ando ya op zangula te sakje kunam. Oké. Dus in de zaka je hebt verschillende soort blad. Ja, abi no tu ando ya na bisangula. Oké. Wabi dia so sana disi. Is na tonka haar olie. Tonka haar olie kan die kan je aware kevin. Ja, a tonka haar olie ya ukayen tonka haar olie maar a abi 3 soort olie. Amoxina nga amana olie, a kapa olie na nga maripa olie. Dat de heel goed geauweren, omdat anala sa mamang gebruik haarvet, die vinauweren plaat en zo. Dat we maken speciaal haarolie. Dat je tegen maar gebruiken haarvet, je gebruikt haarolie. Maar haarolie die zijn zomaar haarolie ook toe. Hij bevordert haargroei. Plus if je bilas kasi haarroos in san dat jij dit, je pito ang ala din san dati. Ja. Dus dat na, maar we hebben verschillende formaten. Die zijn nou een voor 20 milliliter. Nee, maar die zijn wat oud. Nah, sir. Ja, na serefi. Oh, nou, zie je Die is nou 20 milliliter, we hebben in 50 milliliter naar 125 milliliter. Dan is je kapa. Nee, dit is na tonka poeder. Tonka. Tonka pit. A tonka. Ja, let us maar eens van de sanne. A tonka pit, ala sama sabi a tonka si. Kota kaya na ala sama maar grootste deel sabi a tonka si. En soms, je taki ino gebruiken haarolie, maar je hebt een haarolie of een haarvet die je gebruikt. Dan je moet een si guai niet.
Dus dan hij geeft een geur plus hij bevordert haar groei ook toe. Voor haar wie. Dus hij maakt jou wie go. Hij maakt jou wie go mos doen. Ja. Mooi die dat doen. Hij deed niet poedervorm toe. Ja, we hebben ook toe niet poedervorm. Ja. Ja. Oké, ja. Di sini na amana haar vet plus tonka. Di si geli dan asefi fasi ik van takika. Aye piti haar roos, aye piti haar uitval, soms aan mij poti vlechten en de kala vc, aye pi ook toe tegen alle dingen kwalen dat die. Maar hij hangt vanaf van je gebruiken, want soms aan ik heb alleen share dat je geli au fika meer de een kleur nee en hij fika nog een kleur aye de. Hij de precies ik heb ook gebruiken gewoon vaseline. Maar alleen wel dat hij moet bevorderen, hij dik jou bi of hij lang jou bi, dus hij hangt van mens tot mens af ook konai. Maar zoals wij gebruiken ook toe, ook wa wiki, daar wij gebruiken ook wa mu. Dus het hangt van mens af van takin. Dus dat nou wan voor amana haar vet plus tonka. Ja, so mi abi krapa lichaamsvet, akapa lichaamsvet ook toe nagi. Meestal if je hebt kasi, piltvinger, lota flaka, den sande, bij kalobe na plek pe a zo'n sande de, dat je pi ook toe. En we gaan zeggen dat je na nek zefa is ik gewoon fulobi, wan puur natuur, dat je lobe ook toe na is zo samen denken, of ik een geur die me baka of zo helemaal niet, en ik kan nog een geur baka. Dit is na puur natuur. En if je gua bosi ook die kalobe, kupalina je kwai siking. Ja. Pada kaya se patata losu, dus dat nou kwai siking. Dus je pang wa losa ni. Hij pang walusan. Ja, dat sama je toch. Dit is maar je gua bushi gua gong, dit je go pu patata. Voor sekte kan a patata losu. Je bi ko fala. Baie da lo bia iski. Je go dom ne chua ya. Dit is een krappe haarvet plus tonka. Ko taki eigenlijk voor ayer san ya dus dit is amo gambasi ko taki tapu exen haar roos, haar uitval. Dit is a prof ko taki voor aladi. Want tijdens ik mitak dati, a meisje voor me heeft miluku terug tapu 6 jaar, 7 jaar terug, dan ik kan taki ja. Adise JPR. En ano ewa wang ta sama tu want if you abi bijvoorbeeld a haar roos, ja buwan deki wang. En dat if je no behandelen boom en hij komt maar abita disifa a kapa abita dat ben kan dit 2 wiki die wiki sha verandering ka want abita se fe opas kemel kwatapo en tefi denki dan i epifene epika maar alleen wel dat hij ja moet gewoon mixen aan het vaseline if je dat je gebruikt krapa plus tonka dan dan gebruiken maar moment is schakel over dat je aan epi. Dus dat na a probleem af en toe zij speel vindt plaats toe taki de sama dinai abia akodil sai de wani taki today bijna de wani shenka nee maar je moest dan gebruiken daar dus jou niet vind. En tegen gebruiken kappa fatu ook toe mensen dan au wie je ko deki op den duur nou maar gebruiken mo wat au deki toe missie. Ja. Kan je gebruiken toe mo baka dati wie je deki bijna nou maar kan je. Dus daar heb je wel rust. Daar heb je wel rust even. Maar in haar rust want daar sam no defu. Daar je gebruiken haarolie. Oh daar gebruik. Oh die voor de haarolie. Dat heb je. Ala tu na haar. Oh oké daar gebruik je dit. Ja. So dus maar ze weet dat ki natuur. En de kaba yo. Voor zet ko guson tu fi ede ichen. Dan we taki abra. Aku busuku. Como? Nasa sofunya na mga bombo. Maar doet dat van niet. Mensen aku busuku eigenlijk de sama bij actie na wan geur zeep en zo dat kwanga idee vindt dat ik eenmaal dat we meke bita wanka we meke kwasi bita we meke krapa dus dat ko kwanga wan yuan ook toe aku busuku if you wasang je fi heta fasi je saki sike ko gata je fi gewoon taki wasang wan pure natuur product maar akan taka yu episode sama wan bepaalde sandi tu want ya bisa mau taki oh mi be baya kwasi bita ma be wo ko madim gebruika kapa akumbu aye pidos akan tu maar u baya u meke mo fu wasi gewoon fu fishuti en fu ya asiking guson ja gezond ja En if mataki komuna wan di sanya gontapu. ja Wereldwijd ne namo die vrucht je bestaat. Kom. Kom. Er is Ja.
Oké, Omdat maar... eigenlijk wat sabi fini via ini sana ya. Madame abi informasi pe me kostaki. Ako mo na fu me ke krapange. Ja. Nee, ik moet het aan vinden. Ja. Dus me wan go tum si di pia ini. Maar someone taki ek is anang fu de fu. Yeah. Fu de fu. Ja. Ja. En die is quasi Dis bita. na quasi bita sopo. A quasi bita sopo. Aí pite irritatie, aí pite flaca, que van beta quem acaba lota flaca den warum, vooral den go busimang, sai go busi meestal leske op wan tusani da, sodra i baya quasi bita of karapa, da i pigau gau kana a siki sayu abi efa a irritatie sayu lopo. Dus dat na du fa quasi bita si. Dus je zei weer, je man ja go to busi is ik even veel. Ja. Maar ik quasi bita sen de. Me kai wasi ko na fu baie po chau suje. Cha ko ngai verra senten minste anga de problema ja bineski. Quasi bita sopo. Wa bidu fa ko dosi. Apolo si sopo. Apolo si sopo que fam take e que a kumbu sopo na ade e fi if one fish sweetie asking pu abiasing hong gezond gelanst e gebruik apolo si se. En dit is natuur want toen en kom ook siya nga tasani we pota apolo si e que faibo dige pasi so e pocha nya asopo. Na jangan Ja, wel ja danga oli e wan scrub forum. Ja. Okay. Ya wan baby tu, ya wan baby ni. Está que a podosi lo nem baka pae chano de wan de. Mas está que abi mo effect, mo sanisaido. En mo dete fukong. Ja. Dus ala de zandi wa bia está aqui de douança ne jo. Mas ara ni o langa bedrijf ya basta ka. Nou, vanaf 2009 dan bedeka ba. Bijna 67 jaar. 9 jaar. 9 jaar ik ba. Ja, 9 jaar. Maar officieel ingeschreven bij KKF na 2012. Februari 2012. Daarna, daarna 6 jaar, 7 jaar. Ja, voor die schrijven dan. Ja. 7 jaar. Ja. Ja, maar op breedte via de Sanja Sotaki, zo'n natuur, Sande dat ik kan gebruiken. Maar wel, de small accident is hier. We moeten wanneer van mijn café nemen. Voorzien ik na zelf bij café neem, Papa Koja. Papa Koja. Dan toch moet je haal een punt aan, pe eigenlijk ook op een niveau waar dit ook moet eten, maar we wanneer je ook bij je samenleving. Dus idee ik wou nu dat je even kan lukken taaiali dan wanneer je de staf man eigenlijk. Want hij na staf was dat de lijn kasi. Wallo, vlakka. Ja, de staf was de netjes, waardoor de staf maar ik zie kasi de ziking. Ja, maar was mij kan dat de motief nog wat staf. Ja, maar toch na agadu meke wala wete, na toch enya dat me sukufu je epidens ma de ook toe, misschien kan het al jali voor je epidens en ja staf was niet. Voor de kas de ziking. Te de Maar van jou je hebt dit. Anga producten. Dus je bedoelt, je sponsor de Ja. staf zodat die kan. We zijn na alla. Maar petit man. Petem man. Ja. Ja, zolang hij gewoon anga bedrijf, dan moet je je pigonatie. Oké, heel goed. Maar ja, maar peden de voor bij. Voor beide producten, na fosipesi, de letina associé kanto. Dus dit is nog een kon associé kanto. Ade nog. Ramgolan weg. Ja. Oké. Ade nog na associé kanto. Ik heb een bij na Catmin, Reditex, Dio, Aladdin Dio. Bisa dorp nonom siwan opa como weina, amusu janda tu. Alice Drugstore, Wanika Drugstore, Drugstore Meres. Saising Trading, Ja. Jamaludin, Apotheek Lichon, dus Flora Drugstore. Flora Drugstore Ja. en ook toen naar Mawina is afgenomen naar Tresna, juffrouw Tresna naar Mongo. En in Nikeri is afgenomen naar mevrouw Sus aan Citycom. En mo pes jago to ete, maar te lukan en nami bita, te gonya pes da, yo fenen kaba, nami bita. Oké. Eva, bijna van mijn bekend PCP kan je zo'n associé kanto. Ja. Dat ik kan lonko de ke ni zat ik associé na idu me a police ani. Eva associé is serie, dat is dat ik nou een boon sani. Dus met moeite voor bijen
if you have the problem, sadenji de sansa de sopuya edu. Maar ja die toch mina zo dat je. So, Ik heb wel sopuya de dan. dat ik je wel zijn prijs, maar eigenlijk, voor mij dat je zo, alle de olie zou je gebruiken, ja. Papa Koja. If me ko terug baka, luku terug, dan de bete ik tak de olie voor abung. De gas ma voor de mai paul ja abung, die zich restaurant, ja moet gebruiken de olie de. Ja. Maar 1 liter mai paul ite de baka, kutu voor de wanneer ta konde. Na 200 US 1 liter. Huh? Ja. 300 US? Ja. 1 liter? Ja. Even mijn boeken, kwa je sa na money na bijna 1,5. No tabakoers. Ongeveer ja. Hier toch? Ja. Dus, 1500. ja, 1 liter. Oh, dit is allemaal een grap. Dus, maar dat doe voor de olie. Deze lukt hoeft niet eens 1 euro. 8 SRD. Zo toe aan mooie kwaliteit tegen me. Dus, hoe moet ik werken? Ik is aan, ik heb binnenland. Dat ik descend doe bij na, voel me ik grap aan het kom ik op een prijs. Net die olie we gebruiken werkelijk, maar we proberen voor een prijs. Pikken zo redelijk die alles maar. Maar aan de hand voor een PSP-selling, de man die bepaalt een percentage dat je gebruikt. Voor mij de winst. Dus oké. Dus, in een vaste prijs dat je ook kan noemen. Eigenlijk het gaat ongeveer 25 SRD dat je hebt toe. Toen jij nog pakje. Dus voor zo'n pakje, Ja. 25 SRD. Maar kan dat niet bij hem die op bepaalde prijs. Want de man moet bij de administratiekosten, alleen soort sandati. Dus we leveren mooi cheap. Maar het zijn dat was maar wanneer bij dat serie bakken die ook mogelijk. Ja, maar dat hij met bekend met de smaaieren. De kan met contact dat ik me amisa, me wan, bij een voor baka. Ja. Pe me met contact, asma me met contact. Voor bel, ik kan bel me, meneer Awana Sevi. Dat na nummer na 85 72 885, het is een lesie. 85 72 885. En voor uw app, je kan app tappen nummer voor mevrouw Sinti. Dat na 87 51 968. Nogmaals. 87 51 968. Of je gaat tappen naar mijn page. Nami Suriname, apenstaartje, gmail.com. Het is wel easy. Dat na e-mailadres voor Nami Suriname, apenstaartje, gmail.com. En tapa page na gewoon Nami page, Facebook. Oké. Zo mensen, het valt duidelijk. En misschien dat ik al aan jou bij van nodig. En eindelijk had ik door. Peu je voor de en peu kan go take de en peu kan JP afuka zou abita pa moment ja zo no. Dus psaden PC met het associeer kan toch makkelijk filmpsang heel snel dan iteke je product die abi van nodig. Afuka sai abi ade apifi ko teken. Ja? Ja. Ik ben toch het wansan voor gedoe. Ja. Ade taki bepaalde sma kotaki asa mataki me apoia nga krapa na mi trefo if na irriteer me maakt niet uit. Ik kan konan ai egi vaseline bijvoorbeeld taki meke wan mai pa vaseline gimi. Ade ook te mogelijk. Ade mogelijk soort vaseline you wani sa yushima natuurlijk na natuurlijke producten sang kushitaki u kan meke vaseline. Eke konto vaseline u kan meke maripa vaseline u kan meke ama na wabika akapa wabika. Dus ai hang soort vaseline you wani. Ik kan bestellen ook toen naar UNO ade mogelijk. Ook toen abi kwasibita salaf o abi wande po ya wani congres esi ade mogelijk ook toe. If you vind wan penga you baka ade mogelijk voor me kies wan salaf of zo wan olie ook toe tegen apen dati. Dus nami ala sande mogelijk. Dus dat we want puti ook toe taki. Ik kan bestellen egi vaseline ook toe na nami. Oké, someone Samuel. Alle de productie die doet op de fire. No of de nabi chemische stof. If me take zo, me de wel bezig is ook een fasi voor meke sopu sonde. Asandi de meke sopu. Dat na enige sans me gebruiken te. Sopu na olie meke to een vaste vorm en een bepaalde zuur. Dus kodaki, de sopu, De sopu.
bevat wel een beetje chemisch. Want buitenland zijn. niet. Buitenland zijn. Maar de rest Maar niet. nog af die taal. Nee. Nee. Oké, maar dat boom, want dat is maar moesabe ook toe daki. Alla deze zijn je gebruik, sa abi chemisch stoffen niet. Meestal abi want ta, a chemische tja want ta sani. Ja. Maar dus die zie naar natuur, naar de juiste sani, Ja. zei je ke sama ga gebruik die skin, dat is skin in de jaja, chemische jaini. Want die kan gebruiken, want deze, laat mij bari ja deze dat ik boom. Maar feit dat je bij chemische stoffen niet, Ja. daar kan je want ta bijwerken. En den doe na mi bita bijwerken tori no jai niet. Nee. Nou werken tori jai niet. Ja. Dus we ook zuiver. Dus we vinden het lekker dat die ja zo ook kan tegen desma en ook kan je desma vooral in een situatie zou we in Libië no. Ja? Maar ja, meester Reinier moet dat kennen. Of ik ga de China se voor pejanda tamaren. Wel, Wij gaan als korosan en zo. Peking, papa ko jadang, go boom, mim taki ay go banga de Peking. Want de echt gili fuleli. Na sef tamaling, de school leider van school tamaling. Maar ik heb vast wel kondeko, dan bijna na tas ja na iko. Want de Peking na iko asiko. Maar zei je? De skoboto, de staak dan de Peking na kwasko na skoboto mchai de kwasko. En zolang aan maak je monia maar bij oli. Fuchai de Peking kwasko. Ja, dus alle demi denk ik dat we tank olie maar gebruik. Dus angadati, maar hier wikika de Peking kwasko ja. Dus hij hier kent zei de pika kwasko. Ja, abekon ade zo erg tot zodanig dat je de leerkrachten ze even poe bij voor jamu stress en je systeem. Want de naikon de Peking na kwasko maar in Japan. Ja, in jou ook. Maar afo selito en toen jullie terug dan we missie 41 scoorde bijna hier kwartaal dus die tellen de staking dan 41 scoorde bij missie 2 jaar terug waardoor achterstand bij biggie achterstand ja binnenland kaba maar achterstand bij more biggie waardoor als staking vorig jaar die de leerkrachten bij staak dan me motiveerde de leerkrachten om te kijken waar staak kopu bij voor haal a schade in voor ayali die passen. En eerlijk gezegd, no one se maar staak, no one de leerkracht of meer bestaak. En Dus wie is staak een foto, de nada na is staak. wij staak. Oké. Ja. Omdat usabi zou go doen nada, gisana. Ja. Dus dat ding. Maar de gezondheid voor de Peking, hij go prima. Hij go prima. Ja. Oké, dat doe lobby. Ja. Maar actie wel lastig zijn, want minus een fire denk ik. En thans, je nou een firma. Ja. En een idee kon dat want dan zei wat kan nou Ja. over een samenwerken voor de politieke partij dat naar BEP, naar Abo, van je isje. Voor mijn begin zo. Ja, Neki, mi lobby vraag toch. Oh. Mi lobby vraag. Maar ik heb het moeilijk. Mi lobby vraag. Omdat sana Ja. mi leli wansani voor statede meluku TV. Da wafi kambeta ki wansani. Zataki. Ataki fi wani go gao on pesi da yuwa wamu go ma fi wani go far away Ja. da wamu go sama Mhm. wi saudui umu go sama want ya sabi fi okaya pasina ata o cha igodo Cijfer. dus a samenwerking wanye graag die vooral die sanang maar mo die abineland want abineland abin tanga van odo. Maar je, zoals je mij taki jo ontwikkelen binnenland via onderwijs. Je je taki de, gaan tangi kota na binnenland, tumun, dat je lukt je tanda ngai ingenieur pampila, en niet doen goeie. Inhoud dat pasja boom. Soms internet next, ja man doet next, ja zonder ontwikkeling. Dat van je ontwikkelen binnenland via onderwijs. Dat is maar de goeie, dat is maar die scholing. Abif kwa foto. En even kom je stromia. Atang af dat ik bakang ingenieur pampila. Dat jou van je ontwikkeld binnenland via onderwijs. Dus awang hier. Oké, mooi Tori. Zo mij verstaan. Heel belangrijk. Ja, maar toch, het is wel ontwikkeling, want if je elektriciteit, ga je naar hier binnenland, Ja. is een stukje ontwikkeling. Ja. Dus dat, je begint dat
Den sani die de van hoe ke internet, stroom, kaigo, watra dat je makkelijk ala de san dat je den biya de san de fosi. Ja. Begrijp? If je potis kwanda, je pusa maya, kwanda, fasma bia lobby, a powerful tang. Ja. Dus de san dat hem de. Zeker. Soms kan de airco even de. Ja. Verko asa neven. Begrijp? Ja. Dus, Dus van mij nee begrijp je. Dus onderwijs, boom. Ja. Maar voor pota onderwijs, dat je die tasa niet, die moet de voorzichtig met onderwijs gezond. Ja, klopt. Ja? Helemaal. Voor ontwikkelen binnenland zeker, meneer Papa Kojang. Kojani. Dan Ano Kojani? Kojang. Kojang. Ja. Ja, papa Kojang. Dat is zeker ASCO belangrijk. Maar voor holidays man aangebied en dat voor ontwikkelen gebied. Dat je bij motas en van nodig. Dus je tasa me begrijp je boom. En de tasa die abi, die desma onderwijs kabatu. Ja. Dat is een model voor holidays aan dat. Ja. Dus, oké, jou de one stappenplan. Ja. Dat is het ware voor Gonala de Sandati. Want als je go naar school die kaba, dan walk over school no die naar binnenland. We jou wanda, minsi je was Kojang als 6e klas. Ja. Ja, biflon qua foto. Ja. Heb je qua foto? Dat is qua foto. Ja. Ja, denk je dat je mo. We kijken of je shoot ja If je shoot if stromen. Die Gwanda, ah, demo. Ja, il est l'été kaba ya mangonga apa pela tak yo gofende woko. Dat want dat je leja hi binnenland. En dat je creëer peesja de futan asama foto ya dan hang jongeren en alla soorten sani. Dan waar hier chaos is. Nou hier chaos. Terwijl die ontwikkelen binnenland in de zin van ICK de passie. Dus maar na woko sama. Infrastructuur Ja. zit mooi. Stroom de toestand de naam voor de cafeti. En dan contact ik kom op boom aan de dorp. Ti wani kan como tanda kwa foto se kwa woko da ge baka. Akan. Wat maar dat is zo ver. Na 2 uurtjes rijden. Nee, maar ja, if je taxen, ja, wie dorp die demo voor binnenland toe. Ja, maar Go download de file. Oh, man, qua foto bij bakken. nee, maar dat even stroom ja. Ja, dus meer, je dat je astroom na wansani, je doet hippie. Eenmaal 24 uur stroom. Ja. Na 3 uurtjes stroom. En oké, want zijn samen veel belangrijk toe. Radio, televisie, de maken val makkelijk ook te doen aan binnenland en DT op de hoogte voor alle de zijn die passen in alle die snel dus de kan volgen, niet de kan volgen. Nee, maar nou nou dit hè. Ja, dan met aki dat ook toe, na wanneer samen pisa. Oh ja. Ja. En dus aan moeilijk met elkaar moeilijk. Jouw tante. Dus Ik ben de al- awalo uroko voor toe ete voor kan hora binnenland dat is maar tang in a binnenland. Begrijp? Ja. Ik kan ja met dat 10 jaar likaba. 10 jaar ben ik in het binnenland. Dus even beluku tak na fu ko peche de mim ja binnenland of fu samaide. Dan mi abi zo lang a binnenland, maar mi gwa een plan a binnenland. Eigenlijk mi ana ko mi tang nen tak mi gwa binnenland. Mi actie ga doen eigenlijk. Ja. Na skotum yo to eigenlijk. Na skotum na goni jogi mi. Sami do na goni asutu mi sutu na meti mi sutu. Na samajasi ko yo wani kwa foto ko su kwa wagi furai yo go fufu en dergelijke. Nem taki nee da me go askotum. Dan me go baka asko, dan me go nya binnenland. Fu go yepi. Tere taki fu wat ik er sanya. Roof dergelijke. Fayo yepi. Mi go yepi fu mi deel fu bakaleide picking fu jam ko nya systeem na pe fu taki jo go roof en dergelijke. Nen ken de 10 jaar likaba binnenland. Ja, vanaf 2008 en 2018. En dus ja, we hadden daar 4 man pije ke se die kan joint voor doe asem ook Ja. ook toe. Alleen voor kan komen toe niet voor de plannen die tak ja voor je steuning werkelijk voor een juiste ontwikkeling vinden PC en ja binnenland. Want de wanneer McDonald's dat hoor. Ja. Ile ka grap. Nee, we la voor de mis dan een beetje man. Ik tell me sam, boy me bereik met dat foto jong. Want toen man na loku, send me fungo bij McDonald's pot a plate. Yo, me lafu asa zodanig. Me tak tau doro nya mete. Ata dunya me dat de wakti no. Me tak kishi. Dat werkelijk ade werken van hoe ik van dat. Dus je go die samenwerking Ja. voor de firma politiek partij. Alleen zo hoe kan bereiken. Wat morgen hoogte. Dan morgen hoogte. En dat vertrouwen aan lobby moet je indemmen. Ja. Ja? Ja. Ja. Oké, dus Israël doet dat toe. Dat je goede samenwerking toe. Ja, dat die.
Want Israël die naar binnenland. Ze die naar binnenland. En je ziet dingen sans zij passen aan de binnenland samen. Precies. En wana kinki kom. Ja. Look, you di saba pesi, you de je fija pesi na you sabi den probleem moro. Dus disi de fima piki mo den di kisleri kaba Vooral- sacha go. Vooral de wande, den die kisi leli. Ja. Maar kande was afzijde met de gemok zijn want apartheid. Maar sa zijde maar den wan fu sabi zijde. Luku changa no o mense you go fa passi futamare. Ja. En hij leuk. Hoe kisi wan lanti wagi anda sefi. A wagi na wacha is ibi. Maar wagi na futamare. Mano mando Ah mando tamare mana pe mi abi fu cross pass angam du mi picking wagi. No so do tamare. fu godo tamare no so wa denga farfuranda. Fu wan picking abi My problem. look well. We me fasi me go kom bo wage bo ko banche bo la sani ma me abi fu go. I'm not a picking belangrijk gimi. De picking fa benelan. If wan kisi wan problem. Mi malon chen ko foto na boto de. Ook to boto niet. Boto nog Maar niet. hoe neemt dat die op aan onderwijs? Eigenlijk onderwijs we vallen onder RKBO eigenlijk. RKB. Na wan stichting. Aha. Dus als stichting no man suku to misi funa sa sensitiviteit sko jabi. Ja, maar ik bedoel dat als stichting die onderwijs, Ja. dat die moet link aan het onderwijs. Dat is zo'n probleem, want dat land is even meer. Maar kon je dus aan dat die alleen meer keer makkelijk die ding schoolpicking. Ja. Dus dat nou een probleem zou agenda constant taki data agenda. Ook toen niet. Nee, mevrouw Sana die we eye puanda akoma yali to kama na bi des verlopen. Dus data is even na chalanti bi en even na vervoer. $5. Ja, poi do lanti bi. En na passi be weer de na boto soms me mangi ke mo fo banya e ken na nyam na nyam. Als je woko je dus mama da, a kindje nee kon fuchara legt die kon. Ja, maar kekim como to na lei a top. Ja. A top am ne museka passi bi mooi. Da la sani seka. So la nga Okay. passi seka da la sani seka. Wanda Ah, sama okay. iwo ko tanga. Me op takiri ya bisma di arka programma ja. En die je a probleem ja. En die kan je mo fawe en wan kinki contact mek de meka passi. Boom. Dus dat me vind wel wans aan voor a binnenland. Loko wallo san ik mo point binnenland kom. Da money, ko ta ka money je kom to in binnenland kom. Da foto de meke mo passi da de ko. Ja. Da binnenland se vi nab de san dati. Dus wan kinki mu kwenya san dati ook toe. Ik van het takje me vind tamare de litia. De kaseta passi mooi nice. Dan met taki verbinden voeding dorp me makkelijk ook toe. En kom makkelijk. Want dat was los aan loko boxit udu Ja. go to alasani. Ik moet in a binnenland. Dat ik qua foto dat de meisjes doen in airkoya zodat de gaan gaan voor boven. Dus dat nou om ding san someone chai ko fesi eigenlijk. Desa ma je pandi fi wani ko fesi. Na san na livra sani fi mo. Ja. Asa ma jo baya isabe odwange do san jange. Dan yo ko nga fesi. Ma fi e pandi wa chai ko livra dai go baka. Na se fasi yo tan. Ma go fa eindproduct. A eindproduct na apia money de. Oké. Waardoor Dus je adviseert ja, desman. alles maar zij panden of je doet wat niet, go voor eindproduct en dan is even zo aan kijken. En dat we doen nu eindproduct. Oké, mooi tori. Ja. Me hoop de arka programma de luko. Want de je tu sabe taki Ja. de luko tu asma di a advies taki. Baya ku teka dekati ku duansa na di begin. Ne yo shi winifie. Maar vi tanduen da yo sha winifie en a passifien pia chaigo. Oké, inmiddels hebben we weer een laatste aan voor taki want ik kon door kabafo a programma ba. Ten aanzien van de producten, Tuurlijk. nee, maar want voor de producten, maar omdat je voelt kaba, buy je product, dan is even als je voor woko, maar ik reclame of maar is even bij je, na mi bita, dat je voor je woko. Maar want dat je wel voor een samenwerking voor. Samenwerken voor Ja. de firma partij. Ja. Je weet dat firma partij, maar bedoel de budget de Ja. pep nanga abo. Ja, ja. Oké. Gewoon Ja. mi wangi de een advies. Ja, zijn advies. Te de kon samen. Maar ik heb op een speciaal ministerie die binnenland wa wang. Die binnenland wa wang. Hoe de tum se Fabia Baka.
special gi abenaland ya mwali kia sama mo wan special wan gi abenaland wa wan mi kia mande goynya boucher kon mi kia ki son bok roten apart fu de desan ne ya benaland na sanantu Oké. wan gals advies Oké, monitora advies wie boom. En dat, me vier zo in mitaki, je tak gelijk om mita achterbaan voor de smaya taki. Umo kon de het. En tede ma kon samen, ala we vloggen wan presi, dat de kis regeer maakt. En maakt die, dat de ka op zo'n ministerie taki. Ministerie van Binnenland. Wauw, Binnenlandzaken, de man van dat dat je wan hita, dat je kinky dat in. wa sabi fa jo de ma moy kena achterland jo kayeng Oké, mooi Tori. En mevrouw Naomi, ze hebben ke laatste voor takanga la de umasma die chara fakinale reine ke konjide. So, ja, misschien wat tegen de lukumang taki probeer de producten. Unabi one, unabi two, wabi meer dan dat. Maar natuurlijk ook hang vast aan wie af het probleem je abi. Maar mocht het zijn dat je na probleem toe, dat je mogelijk wie proberen. Dus like advies me want gewoon dat je probeer na me bita en je ziet dat na gewoon puur natuur. Ja. Dus dat me bewan voor even toe. Oké, udo einde van het programma. Of einde van gesprek zou bij zo. Is na tori leki tori taki, san taki na dat leki, a tori leki ba. En na gantangi na mevrouw Naomi, Namibita. Meneer Reinier, Namibita, Dankjewel. gantangi. En hoop je ook kayo zo wat talisi, u kombaka futaki. Zeker want je kombaka die ook kayo, kombaka fu kantaki abra den productie disi. ja ne fa papa Ja, yera nga ne fa bigi mata po say luku ala. We say bibi ay ni. Mai luku. Yeah. Want a lobby. Ibare? zeker Okay. Bam. So ise vishi awini de PCP de produktu ya so de fubai. Hesina nga gau bayen meke chawini gi skin. Ay egi sani, egi kulturu sa da kumoto ay nyabusi. De abakoni fin en de meke en najio fu JP nanga problema sai abi. Ishen mi bita ne na bedrijf ya so je do indisi. Masa Reinier awana nanga Naomi. De doet vaarlijk mooi en de make de moeite, de doet de best. I like it. Fima, daarom ik met taki akona wan fegete. Kona bundelen, do saumu do, takanga usefi, meke passage usefi, meke o de, wan taasama, of meke o jafi man di omode. Ja, taken en disbede voor awiki aso. Tori leki, tori taki, santa kia dat leki, en sa leki, nooit no ma leki bi tolimo, teta awiki baka. Boom. Yo si te fui